Dit is de 24e uitzending van Beleef Kerkrade televisie, Beleef Kerkrade televisie en had natuurlijk al lang gezien voor versteund. Dit is het Discovery Museum. Ik ga meteen mensen, ik ga binnenkunst, dan valt hij het oor op. Daar zijn voor te gast en voor ik zie wat hij zich binnen dit museum afspeelt, wordt overjeed en daarvoor komen vertellen op de eerste plaats Hans Gubbels. Hij is de algemeen directeur van het museum. Dit museum dat 25 jaar besteedt. Hij hier dus vertellen over hoe is dat nu jangen in de geschichte van het museum van 1998 bestaan. Voor het weer met zijn Bertrand, hij is algemeen programmamanager. Hij is verantwoordelijk voor de programmering, voor wat zich hij binnen aanspeelt, de inhoud en komt oren, zo goed, van de muzikaal intermezzo Emma Kok en door jullie luisteren en kijken naar de allernieuwste single van hem. Wenn er niet wist wat Kerkrade Tropical is, dat zal niet voor u zien. Ja, dat kunnen weten dus de media, uit Facebook, noem maar op. Dan moet er blijven kijken, want Ties Jans en Jamie Jurgen komen vertellen over ze initiatief Tropical Kerkrade. En voor je terug naar een legendarisch toernooi, een legendarisch voetbaltoernooi in Kerkrade. Dat was het toernooi de Jacques Kolen trofee. Voor kinderen dus door René Trost, kanaal voetbalverhouden, Henk Krutse, Jack Huntjens. Ze komen vertellen wie dat toernooi, waarom nu leven, met eigen blazen en wie zich dat allemaal afspelen in het eerste weekend in de August. En anders sluit je natuurlijk kijken in het museum zelf. En dat deed het Carola van het Hof. Om een beetje lekker te maken om hij eens een keer hen te komen. Het Discovery Museum in Kerkrade waarvoor vanmiddag voor de 24e uitzending alweer van Beleef Kerkrade televisie. Wie zat bij mij gaan dus als eerste Hans Gubbels, algemeen directeur van dit prachtig museum in Kerkrade, Discovery Museum dat 25 jaar besteedt. Van harte welkom, Hans. Dankjewel, dankjewel. Ja, het is inderdaad een prachtige gelegenheid natuurlijk om een keer iets te vertellen over het museum. Maar wat is eigenlijk de geschiedenis van dat museum? Want voor de midden zal een generatie Kerkrade die zich misschien de eerste jaar al nog niet echt kan herinneren, of nog niet echt? Nee, kan ik me voorstellen. Kijk, het museum bestaat inderdaad 24 jaar, dat is 1998 geopend. Maar daar ligt natuurlijk toch een periode voor. Ja. De mensen inderdaad uit Kerkrade zullen zich waarschijnlijk herinneren dat er op Rolduc een mijnmuseum was. Precies. Na de sluiting van de mine inderdaad, dat er toch een museum gekomen was. Ja. En in 1990 besloot de toenmalig gouverneur van de provincie Limburg, Schenk Kremers, samen met het college van gedeputeerde staten, dat het eigenlijk tijd was om een aantal musea in Limburg te vestigen. Aha. En één daarvan, dat zo gewoon over industrie en samenleving, en aangezien toch de mijnbouw de grootste industrie was,
Maar ze dachten, nou goed, dan kan dat inderdaad een museum worden. Hoe dat de mijnbouwmuseum moet Golduk, zeg maar, geïntegreerd Ook een plaatsje. En dat wordt Industrion. Dat was het Industrion inderdaad, ja. Dus er zijn in de periode tussen 1990 en 1998 zijn heel veel collectiestukken hier naar Kerkrade gekomen. Ja. En inderdaad was er op de Bosveldstraat een depot, hoe dat allemaal die spullen bij elkaar gebracht werden. Een voorbereiding op de opening, feestelijke opening natuurlijk 1998, van Industrion. Ja. En toen, want het is een hand van niet meer, het is niet meer het museum van toen. Nee, de tijd veranderde, dus als museum was er natuurlijk ook in metgaan. En de eerste jaren leek het museum eigenlijk best goed en waren er van veel kanten komen de mensen hier naartoe. Maar het was natuurlijk een thema wat eigenlijk vroeg om meer aandacht op bredere gebieden. Ja. En toen zijn we op een gegeven moment in 2004 hebben we ervoor gekozen om veel meer wetenschap en techniek in zijn algemeenheid centraal te stellen. En een museum te zien hoe dat ook jonglui zich echt toespullen en zich kunnen ontwikkelen. Hoe dat ze zeg maar, zelf bezig kunnen zijn met die wetenschap. En dan kan ze voor scholieren, zeg maar. Scholieren, maar scholieren die zijn natuurlijk door de weekse dagen zijn die scholier. Maar het weekend zijn ze ook gewoon zoon of dochter of kleinzoon en kleindochter. Ja. En we willen vooral ook die verbinding brengen tussen zeg maar, de generaties, tussen de opa's, oma's en kleinkinderen. Die kunnen vertellen over het mijnbouwverleden en de kinderen die van kunnen vertellen wie werkt de nieuwe technologie. Ja. En dan gaan we van Industrion naar Continuum, hè? Ja, inderdaad. Toen hebben we de volgende stap gemaakt. Continuum, dat houdt te maken. Continuum is continu, dat is altijd maar doorgaan. Hè? We zijn een museum wat altijd blijft bedenken, altijd in beweging blijft bedenken van hoe gaan we naartoe. En goed, dat was succesvol. We groeiden, hè. We werden echt een groot museum. We worden een paar keer het meest kindvriendelijke museum van heel Nederland. Dat is natuurlijk prachtig als we zo'n waardering krijgen van de bezoeker zelf. Maar goed, op een gegeven moment waren er weer nu plannen en kwam er nog weer een grote stap in. Hè. Kerkrade was met het centrumplan bezig en weer kregen de steun van de provincie om dat verder te gaan ontwikkelen. Nog een stap erbij, dat we inderdaad een aardetheater en veel meer rondom het bedenken van nieuwe dingen, hè, design, om daar nu activiteiten te ontwikkelen. Ja. En toen komt toch eigenlijk ook wel een speciale ontwikkeling, kan men het niet zeggen, maar toen kwam er corona bijvoorbeeld. Ja. Of niet? Dat hebben we allemaal metgemaakt. Ja. Hè? Dat was, kijk, we hebben hier enorm goed kunnen boeren. En toen was er natuurlijk toch een bepaald sentiment van, moeten we hiermee doorgaan wel of niet? En corona was natuurlijk een periode wat heel lastig is. Museum moesten de deur op slot doen. Ja. En eigenlijk de enige reden waarom dat ze op deze bus is dat ze inderdaad bezoekers wil ontvangen. Ja. Hè? Wil voor onszelf als werknemers zoveel meer te doen. Ja, dus dan zitten we rondom het kloppend hart, zeg maar. Maar wie helpt dan zo'n museum dan het hart aan kloppen in zo'n moeilijke tijd? Ja, dat is lastig. Het is enerzijds een stuk financieel is lastig, dus we hebben een stuk moeten reorganiseren. Helaas, AFZ moet een nummer van een aantal medewerkers. Maar het is ook gewoon voor de motivatie van de mensen zelf moeilijk. Maar goed, we zijn wat dat betreft een fantastisch team wat we hebben. En ik denk dat dat ook wel een beetje in de aard en de geest van deze streek zit. Hè? Niet opgeven, gewoon doorgaan. Ja. Dus we hebben dat tijd geboekt vooral om goed te investeren, alles opnieuw op te knappen en te doen. En zorgen dat, mochten we weer open kennen. En ondertussen is het natuurlijk ook zo dat we er klaar voor waren. Ja, nou had ze eigenlijk ook wel een soort van gedaanteverwisseling ondergaan. Ja, omdat we inderdaad, we houden dus eigenlijk 3 instellingen. Ik dacht van, dat is veel beter dan richting de toekomst. We hebben minder mensen, je hebt minder middelen. Dan maken we er gewoon 1 museum van, Discovery Museum. Ontdekken, dat stond in alle 3 die instellingen centraal. Ja. En dan brengen we dat eigenlijk als 1 propositie naar buiten toe. En ik moet zeggen, dat kunnen we ook erg goed aan bij de mensen. We merken dan de bezoekersaantallen en alles, dat mensen het toch weer als vanouds fantastisch vinden hier. Ja, en dan, want er wordt natuurlijk ook met de relatie tussen groot en klein en oud en jong. En dat is nog allemaal te merken in het museum. Ja, zeker. Ik bedoel, dat is ook het mooie. Kijk, door de wijk heb je heel druk natuurlijk of grootouders die op hun kleinkinderen passen. Ja, precies, en het weekend komen sowieso de gezinnen met kinderen. Maar we hebben natuurlijk een fantastisch groot museum. Hè. Ik denk dat Kerkrade ook best wel trots op mag zijn. Hè, dat eigenlijk Nemo in Amsterdam de tweede grootste wetenschap- en techniekmuseum is. En daar doen we dus niet alleen voor jonge kinderen, maar eigenlijk voor allerlei leeftijdsgroepen doen we activiteiten. Ja. En wat ik ook wel interessant vind, ook voor dit programma, is wie is dan nu met Kerkrade zelf? Vingen de Kerkrade zelf ook het museum?
Ja, dat is natuurlijk altijd, vaak... kijk, de vreugd niet. Iedereen naar binnen komt van, hoe kunnen ze van hadden daar een idee van? Maar, ja. Nou goed, we hebben een idee dat inderdaad van Parkstad is toch als belangrijkste bron, zou ik maar zeggen. Ja. En dan kent ze, ja goed, ik kom sowieso niet direct uit de streek. Nee. Dat is wel mijn tongval, om zo maar te zeggen. Maar dat kan ze dus niet altijd direct herkennen van komen ze uit Kerkrade. Over zijn algemeen gaat dat goed, maar het kan altijd beter. Want we zijn natuurlijk een provinciaal museum, maar we vullen dus wel helemaal toe in de stad hier. En ook zeker nu met komst van Martin Buber en dergelijke. Zijn we ook met allerlei ideeën bezig om te kijken wie kunnen we nog beter verbinden eigenlijk met de stad. De connectie. En het is natuurlijk ook de afgelopen dagen begonnen. In de pers ook kunnen zie je de aftrap van het verjaardagsfeestje. Ja. Dat in september gaat plaatsvinden. Ja, nou ja, het feestje is deze week al voor het publiek. Hè. In september zitten we dan nog eens in oktober, liever gezegd, zitten we dan nog eens een keer in de stad bovenop, zullen we zo zeggen. Kijk, want we zijn natuurlijk een museum wat voorkomt doet, dat mijn museum, hè, dat hebben we gezegd. Maar we willen vooral ook kijken naar de toekomst. Want ja, het is natuurlijk wat ons allemaal te wachten staat in de komende jaren, weten we niet. We weten alleen dat er best veel crisissen zijn, om het zo maar te zeggen. En we willen mensen er ook gaan metnemen, dat hij dat toch gaat beter begrijpen, eventueel dat ze er klaar voor zijn om dat ook het hoofd te bieden. En daarom gaan we in oktober weer een heel nieuw stuk van het museum openen, wat helemaal gaat over de aarde, hè, van wie ziet die er over 24 jaar uit. Want we kunnen 24 jaar terugkijken, maar we willen ook een keer 24 jaar vooruit kijken. Ja, dat gaat niet zo lang eigenlijk. Nee. Als ze achteraf kijken, ik zit zelf nu 19 jaar hier op dit post en ja, dat is eigenlijk voorbij gevlogen. Dat is ongelooflijk hoe snel dat gaat. Ja. Nou, ik denk dat we ons mogen verheugen op het verjaardagsfeest en u hopelijk op heel veel bezoekers. Ja, daar gaan we vanuit. Heel veel succes, alvast hartelijk gefeliciteerd en bedankt voor het leuke gesprek. Prima, graag gedaan. We staan hier vanmorgen op de markt in Kerkrade, waar de roadshow van het Discovery Museum van start gaat. Het is prachtig weer. We zijn in de voorbereiding. Over enkele minuten of misschien 10 minuten of Limburgs kwartiertje gaan we beginnen. Maar ik heb hier wel 2 gasten bij me die ik graag toch even wat vragen wil stellen over het 25-jarig jubileum van het Discovery Museum. Want in 1998 werd dit museum geopend. Ik stel vragen aan Petra Dassen, burgemeester van Kerkrade. 1998, ik was toen niet hier. Was u toen hier? Toen niet direct, maar ik ben wel later vrij snel met mijn kinderen naar het museum gekomen om te ervaren wat dat voor een geweldig museum is. Dus ik heb het wel bezocht met mijn kleine kinderen toen nog. Oké. Nou heel mooi natuurlijk om te horen. En goed, op een gegeven moment bent u wel teruggekomen naar Kerkrade. Ik neem aan dat de reden dat hier dit geweldig museum was, dat een van de beweegredenen was, of niet? Wat denk je, Hans? De beweegreden. Het is natuurlijk gewoon een prachtige plek. Het mooie is nu, jullie bestaan 25 jaar. Je hebt echt wat opgebouwd voor heel Limburg en de Euregio. En het mooie is dat in het museum je de verwondering over techniek gewoon kunt voelen en ervaren. En dat is zo'n mooie manier van leren die wij in de stad nu samen ook weer verder brengen in die nieuwe school die we opgezet hebben, het Martin Buber. En daar zie je ook weer dat we anders leren, dat het ook beter beklijft. En dat deden jullie eigenlijk al vanaf 1998. Ja. Nou, heel erg mooi inderdaad dat dat inderdaad zo ervaren wordt in de stad. Maar goed, wij praten natuurlijk over dat we het doen voor de jonge mensen. En we hebben nog een gast hier, de kinderburgemeester Madé Buck. Ken jij het museum? Ja, ik ben er heel vaak geweest. Heel vaak. Heel vaak? Wauw, dat horen we heel graag. Dus je bent een echte ambassadeur. Ja. Ik vind... Nee, maar ik ben er wel heel vaak. Oké. En wat is het allerleukste wat je daar gedaan hebt? Er zijn te veel leuke dingen om allemaal op te noemen. Meestal iets met de robots. Met de robots, dat vind je heel leuk. Dat dat allemaal beweegt met die robot Tespin, die allemaal die geluidjes maakt die je kunt induwen. Nou, hartstikke mooi. Ik hoop in ieder geval dat je nog heel vaak terug gaat komen. En wat zou je graag nog misschien zien in het museum? Of welk onderwerp zouden voor een tentoonstelling? Wat vind jij leuk en denk je van nou, als dat in het museum is, dan ga ik zeker nog een keer terug. Oh, dat weet ik eigenlijk niet. Maar misschien wat meer over de geschiedenis van het Discovery Museum. Oké, over de geschiedenis. Nou, dat is heel goed, hè? Want als je heel goed weet waar je vandaan komt, dan kunnen we ook nadenken waar we naartoe gaan. Nou, hartstikke mooi. Burgemeester, voor u ook nog een vraag. Wat wenst u het museum toe in de komende 25 jaar? Want we hebben 25 jaar erop zitten.
Maar hoe ziet het er over 25 jaar uit, in 2048? Ja, dan staan we misschien weer hier op de markt. Wie weet in welke setting. Hè? Maar dit museum laat zien hoe belangrijk techniek is voor ons leven. En techniek wordt steeds belangrijker, hè? Beïnvloedt ook ons leven. En dat ervaren en leren, dat is gewoon heel bijzonder. En ik wens het museum en ons allen toe dat heel veel kinderen en volwassenen, want volgens mij word je weer kind als je in dit museum komt, gewoon ervaren de verwevenheid van techniek en het dagelijks leven. Die verwondering, die heb je gewoon nodig. En ja, heel veel bezoekers. Voor heel Limburg, voor de regio, dat zie ik helemaal zitten. Nou, dat klinkt goed. Daar teken ik in elk geval voor. Ja, we gaan natuurlijk hier dadelijk van start in Kerkrade. Vervolgens gaan we dit weekend ook nog verder de provincie. Want uiteindelijk zijn we in Maastricht, Heerlen, Sittard, Venlo en Roermond met onze roadshow. Dus wat dat betreft, kom allemaal kijken op die plekken en verwonder je over de wereld om je heen. Bij mij is Aershoven dus nog immer in het Discovery Museum. Jean Bertrands, welkom Jean. Du bent programmamanager, verantwoordelijk voor de inhoud van wat hij allemaal te zien is. En du bent er nog kerkgårds, dat is verkennen. Ik wist niet of het een met het ander te maken had. Maar dat weet ik ook niet. Misschien kunnen we zo naar het gesprek kijken wie dat verband is. Want we kennen kerkgårdsmoelen. You know. Wat is hij, zeg maar, te zien? Wie had zich dat ontwikkeld? Nou ja, Hans had je al net verteld over onze geschiedenis. Ja. Op dit moment zijn we met Jans Hoofdengert liggen bezig. Maar centraal staat wetenschap en techniek. En de bezoeker metnemen in de ontwikkelingen rondom dat verhaal. Dan heb je natuurlijk in het verleden bij onze historische collectie, want we moeten toch weten waar we vandaan komen. Ja, genau. En dat is natuurlijk niet alleen maar mijnbouw, maar dat is breder. Want als je de provincie breed bekijkt, ook glasindustrie en keramische industrie, technologie van het huishouden, is natuurlijk belangrijk. En dan voor nog een nieuwe collectie zou je voegen. En dat is nog allemaal te zien? Ja, dat is ons vast steunpunt. Vaste collectie. Het enige wat we gedaan de paar jaar geleden is door innovaties in Limburg aangekoppeld en toch ook door de brug te gaan en meer naar de toekomst te kijken en naar de creativiteit en de innovatiekracht van deze provincie. En dat is natuurlijk ons uitgangspunt en zoals we hier over vandaan komen, maar we besteden ook erg veel aandacht en richten ons op hetgene wat huidsendaags gebeurt en wie ons toekomst eruit zou kunnen zijn. En de bezoeker metnemen, ongeacht welke leeftijd, is dat wel erg belangrijk. Ja, en wie deed ze dat? Nou ja, door interactiviteit, niet door alleen maar statische dingen, zoals ze hier maar veel met doordinger. En of dat nu een science show is, of een tentoonstelling, of een evenement of wat dan ook, die interactie tussen de inhoud en de bezoeker, die is voor ons wat cruciaal. Ja, en dan probeert ze dus al een voorsprong te nemen, dus vuurhoezen kijken. Uiteraard. En, kijk, ik bedoel, en in de nabije toekomst ook? Ook, uiteraard. Want we gaan nu voor een tentoonstelling in het kader van de 25 jaar. Ja. Over 25 jaar terugkijken en 25 jaar vooruit. Ja. En dat is natuurlijk onzeker. Ik bedoel, dat is een voorspelling die uit zou kunnen komen, maar dat wil niet zeggen dat dat ook echt uit kunt. Maar het je toch wel in richting dat ze denken kennen. Maar dan dat gaat ook wel, hoor, dat ze dus 25 jaar terug, 25 jaar vuurhoes. En kennen ze dan een tipje van de soil? Nou ja, stel je voor dat we in de toekomst met verkrankt zijn, niet meer direct naar de dokter hoeven, maar dat ons lichaam de kracht had om zelf te herstellen. Ja. Wat ook een normaal helingsproces is. Ik bedoel, als je die ping die ze naar hangen, wanneer het jodes nog weg is, dat waarom je heelt. Maar als dat zodanig kent doen dat het ook voor echte zware krankheden geldt. En dat is een ontwikkeling die nu plaatsvindt bij het MUMC in Maastricht. Dat is een onderzoek naar regeneratieve geneeskunde. Nou ja, dat is toch iets wat in de toekomst misschien veel belangrijker zou kunnen worden. Ja. En dat is natuurlijk een ganz ander verhaal als we nu pillen slikken of spuiten krijgen. Ja, en dat liet zij zien. Dat los voor dat maakt ze zichtbaar, tastbaar. Inderdaad, dat is een van de scenario's waar we voor 25 jaar vooruit kijken van wat zou er kunnen gebeuren en wat had veel invloed op ons leven. Ja. En als er nog aangevoerd ik ben zo benieuwd naar wie duur dan denkt dat het over 25 jaar ziet. Dat is best een korte, dat is niet zo ganz lang. Nee, maar kijk, het is niet... Voorspelling heeft vaak over hongerde jaren of weet ik wat. Nou ja, ik denk ook dat het is er niet zo erg wie vuur denken dat over 25 jaar ziet. Maar door vrouwen voor vuur die daar toch al iets langer mee bezig zijn. Zo hand voor die tentoonstelling. En het trendwatcher van een futuroloog geworden om 5 scenario's te beschrijven. Op het gebied van eisen, op het gebied van wonen, op het gebied van werken.
En die heeft allerhande mogelijkheden die we in de toekomst kunnen hebben. En daarnaast een designer die zegt van oké, die mogelijkheden die wil ik nog iets meer uitwerken. En dan maak ik daar een tentoonstellingsstuk van. Wat voor ons misschien een toekomstig collectiestuk werd. Ja, ja. Dat is heel interessant. En maar van ook denk ik, of van 20 jaar friet of niet? Of niet? Nou, dat wil ik toch zwaar over. Oh, ja. Daar wil je wel voor zorgen, want een keer ik dat dat blijft. Misschien dat het niet meer het vlees is wat we denken dat het is. Maar misschien is het wel kweekvlees. Ik bedoel, dat is ook een ontwikkeling die je in Limburg ziet dat die ontstaan is bij de Brightlands Campus. Dat je vlees has wat je kweekt werd in een laboratorium op basis van stamcellen van dieren. Ja, dus ik had het wel eens geprobeerd. Ja? Ja. Ik had het wel eens spannend. En dat was een 3D geprinte biefstuk. Maar dat is een andere verhaal. Inderdaad, maar dat is wel een technologie die door een belangrijke rol speelt. Het besteedt al. Ja. Het besteedt al. En mensen dan de doelgroep hebben. Hij zit voor echt op een stuk en dingen. Dat is echt. Hij moet het gezin hebben, hij moet de schoolklasse hebben, hij moet. Maar dat is ook wat we willen. Ik bedoel. Wenn je ouder bent, dan heb je misschien niet een korte toekomst. Wenn je ganz jong bent, dan heb je een lange toekomst. Ja. En er komen toch wel een aantal uitdagingen op ons af, waar we het zingen moeten zetten. En lees natuurlijk tezamen, want alleen kan ze niets oplossen. Ja. Dus dat de gezin hierin kunt en samen met de inhoud aan de slag gaat. En er ook over je kallen, over debatteren en je nadenken van oké, is dat een ontwikkeling of een optie die ook goed vindt en die ons hulp dat wel samen. Dat is wel wichtig. Daarvoor zijn de gezinnen met kinderen of grootouders en kleinkinderen zo wichtig voor ons. Ja. En nu, wanneer ze zo kerk op en dan kun je de groene... Schöne groene nieuwe bol. De bol, wat doen we dan nog met? Is een soort bioscoop hier? Nou ja, daar is ons Aardetheater, wat natuurlijk een ganz spannende omgeving is. Want je zit in een stoel en kijkt naar scherm boven die. Maar er staat zo'n glazen ring, kijkt 12 meter eraf naar films ongeveer vis. En dat werd aan de boezenkant ook nog verbeterd, vooral ook om te laten zien wat we allemaal programmeren en wat allemaal de komende tijd te zien is. En dan kun je een grote lichtkrant rond in de bol, zodat je er langs kunt op de een of andere manier ziet, oké, ik moet terugkomen, hij moet ik zien, want hij kunt je chansen naartoe komen. Maar dit is toch een soort van wie voor een keer een landmark, hoor. Ja, ik bedoel, het is er één naar Kirchhoff. Mensen van de autobaan af kunnen ze er één naar Kirchhoff. En ik vind dat een bepaalde meneer Oussi, die ook aantrekkelijk is en u informeert. En waarvan u denken van, hé, een Kirchhoff. Ja, en ik vind het, ik huur het zelfs op het werk vaker terug. Dus wanneer ik in Den Haag op kantoor ben en nu zelf ook zo vandaan, dan nemen ze ook Jans vaak het museum. Ja, dat is een best compliment kennen we natuurlijk niet veel, als we eerlijk zien. In der zin wens ik u een schöne verjaardag, een schön jaar en veel succes de komende 25 jaar. En alles wat doet dat lukt. Van komen kijken. Oké, dankjewel. Bedankt. Trots op onze regio, op onze club, generaties lang. En als het eindsignaal klinkt, verdrinken alle spelers in een vloedgolf van Limburgse supporters. Maar nu lijken tijden te veranderen. Het vuur werd zwak, onwaardig. De kumpelmentaliteit, die willen wij terug. Hansen die een uur voor de wedstrijd nog een injectie kreeg, want hij heeft last van een gebroken teen. Die vlam, die moet weer aan. Terug naar de roots, naar de trots. Vol ambitie. Nu is een lekkere bal. Hoop, durf en goede moed. Vuur in elke speler. In elke beweging. In iedere stap. Samen. Want onze generaties blijven verenigd. En onze ambitie, die is gezet. De beste 5. Laten we samen het verhaal voorschrijven. Doe jij mee?
Voorhand de vorige onderwerpen hadden we het over industrieel erfgoed, cultureel erfgoed van Kerkrade. Verblijven enig wel in het erfgoed van Kerkrade. En dat is natuurlijk ook nog voetbal en dat is natuurlijk ook Roda JC. Maar dat is ook een speciaal toernooi wat waarom terug kunt in Kerkrade. Nou, Jans veel jaren. Bij mij aan dus zitten René Trost. Ja, we kennen hem niet, voetballer van Roda, van de Henk Krutse, van de vrienden van Roda, zag ik het goed? Ja. En van Jacques Huntjens. Van de voetbalbuur. Van de voetbalbuur. Nou, het werd een voetbal dus. René, welk toernooi kunststuk? Want we zien het hele trofee al. Ja, goed, ken ze al zeer naar Becher. Dat is een toernooi wat in 1973 de eerste keer is geweest. Ja. Dat heette toen het Jacques Kolen toernooi. Dat is ontstaan omdat de trainer in die tijd door een hartaanval is overleden. En ter ere van hem hadden ze toen het toernooi door. Dat is een jaar of 5, 6 geweest. Dat is toen ter ziele gegaan. En eigenlijk is de trigger is geweest vorig jaar een reunie van die spelers. En met nog een aantal andere zaken, alle die bij je waren. Ja, en dan hebben ze mij gevraagd om daar een speech te doen. En dan had ik over van wat zou het toch zijn zie je. Gewoon denken 73, 23, 50 jaar na dato. Ja. Dat ze dan nog zo'n toernooi zouden kunnen gaan. En dat je gebeurt. En dat is dus heel spontaan opgepakt door een Janse Vlee, ongeacht door de gemeente. Met dank. En nu zijn we zoiets dat we over een aantal weken, 5 en 6 jaar, een internationaal toernooi gaan. Van de onder 18. Onder de 18? Zijn er nog maar Jans weinig in Nederland. Ja, we hadden nu de kans met een keer op de rit te zetten. Want het is wel de bedoeling dat dat niet alleen maar dit jaar is, maar dat er een steeds terugkerend is. Dat kunststuk. Ja. En het trofee dat we weer of is het nog echt uit het Roda Museum? Nee, de Becher is het tijdje gezocht. En kijken worden dat die op Calais allerlei vitrines bij nooit hangen en zo. Er een en een eik te logen nog. Te verstuppen? Ja, dat is 50 jaar oud. Ja, is wie nu. En voor wel mogen we inzetten als, ja, dit is weer een geweldige Becher. Dat is ze niet ook. Die pupjerij is het samenspel. Ja, ja. Van, zeg maar, wat dat steam is of van zilvers, toch een edelsmid als Kerkrade maat. Ja. Dus ja, dit is uniek. En, ja, dan willen we dus ook wel inzetten als wisseltrofee. Ja, en dan is er nou worden, zo ik graag voor. Aden Den Haag. Ja, net wie van mijn woonplaats hoor. Dat is Zoetermeer, Aden Den Haag. Ja, wie de René al zei, dat is vorig jaar met die René gekomen, met de afgesproken EBC toen. Met die René en we hadden toen inderdaad over Hans Fischer ook daar bomen geplant. Nou, ik had naar René toen gevraagd, dan werd ze van de Beker af. Hij was het net een beetje verteld, het hele Jacques Kolen verhaal natuurlijk, wat hij graag verteld ook. Oud-speler worden door. Nou, en toen was het Tim Wijers, wethouder. En René stond door. Nou, dus die vrouw Kolen ook genodigd, het hele netwerk wordt door. En toen werd het idee gestaan van het toernooi opnieuw te organiseren. Nou, zoals gezegd, die kunnen in december bij me vragen. Ze wilden ze me helpen. Ik zei, ja oké. Toen had ik een handcadeau, ik bedoel, best zelf van de vrienden van Roda. Nou, we leggen bij de vrienden neer, die ik zelf ook ken daar. En best autonoom. Waarom? Mijn perceptie legt ze natuurlijk bij een voelvrij neer, wat immer erin gesneden. En nu kan ze inderdaad zelfs een bokshoer worden. Oké. Ja, nou, dat lukt wel, die bokshoer worden. Dat denk ik toch. Henk zei ja, die boks. Wat? Ja, goed, kijk, voorhand het plan morgen omarmen als Stichting Vrienden van Roda JC. En ja goed, ik laat het even zien, hè, dat is de sponsormap in principe met de opmaak van het Jacques toernooi. En voorhand als Stichting Vrienden van Roda JC had ook gezegd van nu zal willen de erfbewakers van het toernooi gaan worden. Ja, met stolz natuurlijk. Dat is natuurlijk een geweldige editie wat dadelijk gaat plaatsvinden. En ja goed, daar kun je natuurlijk veel bekijken qua organisatie. Ik moet wel zeggen, ik ben stolz op de ganse organisatie. Als voorzitter zijn van lui bij met heel veel passie. En ook de gedrevenheid van de lui die allemaal de zaak doen met organiseren. Dus ja goed. Ja. En kunnen ze zich nog melden, de sponsors, of niet? Daar kunnen zich zeker sponsors nog melden. Dus voor Gerard Bedrag is natuurlijk van harte welkom. Dus we kunnen het hergebruiken. En voorzien straks toch, het beeld ziet ze toch straks websites en e-mailadressen. Dus ze kunnen zich allemaal melden. Absoluut. Maar had het pleitje ook wel al redelijk rond? Ja, dan moet je voorstellen. Het gaat terug. Ja, het gaat terug. De organisatie, en we zijn toch een aantal maanden geleden zijn voor een beetje gestart. Ja.
kijk, er moeten spelers vanuit Anderlecht, Antwerpen, Oostende, Eupen, die moeten allemaal ondergebracht worden in het hotellen. Ja. Dus dat is ook allemaal geregeld. Daarbij hand van natuurlijk ook het ganse facilitaire verhaal. Dat moet natuurlijk ook allemaal met de puntjes op de i uitgevoerd worden. En dat hand van nu allemaal in orde. Dus, mega klus. Mega klus. Dus de uitvoering moet nu gaan gebeuren. En op Calais. Ja. René. Ja, mooi. Ja, dan moet ook eens een beetje de combinatie. Is het gras verdig? Of? Ja, het gras is verdig. Calais is, dat is het zuur dat ze noemt twee kunstgrasvelden als waar die praktisch splinternieuw zijn. Dus dat is prima, dat zal er geen probleem zijn en dat is wat schön dat ze dat voor ons. Want toen eerst kreeg ik, de vrienden hadden zich met name bezig gehouden met binnenhalen van sponsors, zorgen dat de keter in orde is. Kijk, het toernooi zelf, de wedstrijden en zo. Dat gaat natuurlijk intern bij ons gebeuren. Ja. Dan Christen Hoenvers nu samen die kruisbestuivingen doen. Dat je daarin weet van waar is nu voor wat verantwoordelijk. En dat lukt nu ook prima. Dus intern doen we gewoon zorgen dat het toernooi loopt. We hebben heel veel ervaring met kleine toernooien organiseren, dus dat is niet nieuw. Maar er zijn natuurlijk wel de financiële middelen voor moeten aan. En ook lui die er echt heen steunen. En lui die komen voetballen. En lui die komen voetballen. Dat hangt dat goed? Ja, voor ons in principe ik vind voor de ietsje keren als toernooi een geweldig programma. Vooral HA zat ze overal veel Duitse clubs, omdat die goed in de buurt zijn. Ja. Maar die zoten met de competitie een beetje in de problemen. Die beginnen eigenlijk al met de competitie. En die Belgen die verdunnen wordt geweldig. Dus ja, we gaan toch met Anderlecht in de ploeg, dat is zo'n Europese top. Antwerpen, het past nog kampioen van België worden. Ik bedoel, dat is ook gewoon echt een topploeg. Oostende had meteen zo gezegd, Eupen is hij in de buurt. Ja. Maar zo'n eentje klasse van België. Hij die nog bij een timmer is. Okay. En voor hij ook, Oosterbuurt? Ja, voor hand allemaal ja ogen. Dat is allemaal wel schön. Ja, is goed bij, daar hast du ook een vriendschap met, dezelfde kleur. Dan gaan we voor Victoria Köln. Dus dat is een club die weliswaar ietsje lager speelt, maar toch nog op een behoorlijk niveau. Die houden nog geen competitie, dus die kosten daar wel. Ja, ik moest wel zeggen, bij Victoria Köln, die waren de laatste keer wel bij een 80. Dan heb ik gezegd van nou, dus een van de laatste deelnemers, in 80. Oké. Dat wordt dus insteek van Victoria Köln. Oké, dat is goed. En de andere wordt dus Excelsior erbij gepakt, want die is ook nog Feyenoord. Ja, dat niet zo komen voor Waal. En nu Excelsior? Excelsior Rotterdam. Ja, en dan is Egero natuurlijk. Het zijn 8 clubs. 2 pools van 4. En dan gaat die lotingen zien, dus dat is ook hartstikke leuk. Ja. En de openingswedstrijd is, van dat gaatje zien we dat... Ja, de openingswedstrijd zal, zeg maar van pool A zal nummer 1 en 2 zie ik, gaan het even in de kop. Okay. Maar we gaan wel het hele wedstrijdprogramma, dat is al eigenlijk al, dat steekt, dat is al fertig. En voor wel ook nu die clubs, we zijn nu eigenlijk zoiets dat voor de clubs dat formaatwerk leveren. Waar nu die clubs zo van oké, dan precies gaan die stellen, dat is nu in de orde. Ja, maar dat is al vlot. Ja, dat is al voorbij. Ja, dat is al vlot. Dus ik wens u echt enorm veel succes. Een geweldig idee dat er warm is. Chacode trofee. Er was een toevoeging nog. Dus de familie werd ook uitgenodigd. Ik weet toen ook waar. Toen is het begonnen met Henk van Wees. Ja, er wordt inderdaad de vicevoorzitter geworden. Bestuurslid, en vicevoorzitter. Voorzitter van de amateurafdeling tot best 80. Ja. Nou, daar is ook bij betrokken. We zijn de Metscommissie, dus eer toekomt. En familie Kool is ook uitgenodigd. Nou, dus, de weduwe. De weduwe en de kinderen, die waren meteen nog fantastisch. Dat onze vader nog uit Utrecht is nog eerder van Limburg. Nou, en naar Zoom en naar Zwoger, daar hadden een film gemaakt op OnDeep TV. Dus dat is viraal. Dus, nou ja, we zijn in een museum, dus daar weten we de geschichte niet kennen, de geschichte niet respecteren en eert de kinderen het heden niet weten. Zonder verleden is er en daar is het toernooi ook voor bedoeld. Ja. En voor sportief plezier natuurlijk. Dankjewel. En dat wens u van harte. Ietsje weekend van de Joes in het gemeentelijk sportpark Kaalheide. Op heilige bodem. Ja, nog wel, voor dat afgebroken. Heren, bedankt voor het gesprek. Top, dankjewel. Soms ben ik een vechter, kan er niet slechter. Zie je mijn bangere kant? Soms ben ik een strijder, wordt het weer fijner. Is er niet veel aan de hand? Ik moet nog veel leren en accepteren dat er niet anders kan. Ik ben een vechter.
dat gevoel dat niemand luistert naar jou. Ik weet wat je bedoelt. Als je soms niemand vertrouwt, heb je soms verdriet en denk je dat niemand het ziet. Vergeet de kracht van jezelf dan niet. Soms ben ik een vechter, kan het niet slechter. Zie je mijn bangere kant? Soms ben ik een strijder, wordt het weer fijner. Is er niet veel aan de hand? Ik moet nog veel leren en accepteren dat het niet anders kan. Ik ben een vechter, ik ben een strijder. Strijder, strijder, wat je ook doet, hou altijd de moed, want dan komt alles echt wel weer goed en je bent echt niet alleen. Soms ben ik een vechter, kan het niet slechter, zie je mijn bangere kant. Soms ben ik een strijder, wordt het weer fijner, is er niet veel aan de hand. Ik moet nog veel leren en accepteren dat het niet anders kan. Ik ben een vechter, ik ben een strijder. Strijder, strijder, ik ben een vechter, ik ben een strijder. Voor jullie nog de evenementen van juli en augustus, die er ook straks alle nu in beeld ziet en ook wel kan terugvinden op de website. Samstag de 8 juli, Veteranendag. Samstag 8 juli, Zomersplein lunchconcert door het Nederlands Douaneorkest onder de leiding van de Björn Bus op de Maat. De 9 juli is de Open Imkerijdag. De 9 juli is ook muziek in de jaad in de Botanische Jaad. De 9 juli is ook het tuinfeest van de Harmonie Sint-Emiliaan van Blijheide. De vrijdag de 14e tot met de 16e juli buurtcamping Kerkrade West. De 16e juli is het Kirchenfest, Kerkplein Nassaustraat. Ook opsluit de 16e juli Egelse Schuremaf. Op de Schuttersweg aan de Remburgerweg. De 21 juli is de avondexpeditie van de IVN in de Anservallei. De 22 juli muziek in de jaad met de Albömische. De 23 juli, jawel, zomercarnaval, zomervastelovend in de Meuzerstraße Haander. De 29 juli is de Fender van Roda. Palooza in het Flexiforum. En dan van de August, Stadspark Lounge en Kirchhof Diviet. Ik denk dat het wordt. Dat worden evenementen in juli en augustus. En je kunt het aan ons nog kijken op www.beleefkerkrade.nl. Jeetje, wat leuk! Dus alle kindjes mogen hier gratis komen knutselen. Glittertattoos nou, wie wil dat nou niet? Wil jij een glittertattoo? Ja? Leuk! Nou, hier kun je gesminkt worden. Gesminkt. Dus als ik dadelijk als een tijger gesminkt wil worden, dan kan dat.
even schoon geworden. Beste bewoners, beste omwonenden, maar ook beste projectpartners. Van harte welkom in dit bijzonder moment, deze officiële opening, waar we met z'n allen natuurlijk heel lang naar uitgekeken hebben. En eindelijk is het zover. En we zeggen altijd successen, die moet je samen vieren. En een project waar we met z'n allen trots op mogen zijn. Circulariteit, daar hebben we het al vaker over. We weten dat het nodig is omdat materialen, de beschikbaarheid van materialen zijn einde kennen. En wat we hier hebben gedaan, is uitproberen van wat kan er eigenlijk. En dat uitproberen is ontzettend belangrijk. Het is niet voor niets dat er zoveel belangstelling voor is. Dat mensen beseffen dat het nodig is, maar ook dat het nog niet gemakkelijk is. Dankjewel Liesbeth. 3, 2, 1, go! Kerkgroot Tropical, dat is het nieuwste onderwerp. Ik kan het al zien, ik ben al bestikkerd. Dat is wat die jongen een soort hobby van je maat hebben, dus daar ga ik alles over huren. Want bij mij aan dus zitten Ties Jans en Jamie Jurgen. Klopt. Ik spreek het je dus? Ja, correct. Van Kerkgroot Tropical. En dat ding is natuurlijk, dat is eer van een Neustrand in de buurt van Kerkgroot, dat is het niet. Ja, maar zo. Ja, maar waar is dat je het uur natuurlijk gewoon vertellen? Ja. Wat is dat, Kerkgroot Tropical? Ja, ik vond dat Ties toch Jansen jou uitleg aan hou. Ja, toen het zijn eigen opa en oma moet uitleggen. Ja. Dus Ties. Wat ook al waarom je zegt. Met die spotprentjes. Ah ja. Ik denk dat het een Jansen jou is. Ja. Wat voor dunt is eigenlijk, we maken spotprentjes voor de regio, voor Kerkgroot, voor Heerlen, Landgraaf. Ja, dat is eigenlijk wat verdunt en dat plaatsen we op Instagram. Ja. En ja, dat jeet Jot. En zullen jullie dan influencers? Dat zullen natuurlijk zijn. Volgens de Google-waal nog. Ja, want dat gaat in het kleine voorgesprek en dat er bouw 8000 volgers hadden. Jo. Dat is best veel. Ja, dat zijn veel lu. 2 keer hoorde al. Op korte tijd. Ja. En wie is er op je komen daar? Wie kunt zijn naam überhaupt? Want dat, De naam is ooit begonnen toen Ties en ik gaan samenwonen op de Oranjestraat in Kerkgroot. En het wordt top, maar ja, er wordt natuurlijk immer buurlijk warm, zal ik maar even netjes zeggen. Het wordt immer standaard 28 graden. Oh, zo, in de winter. Dus dat wordt wel lekker je fakkeld binnen. Dus dan zoeken ze immer in de kottenbox en een t-shirt binnen. Ja. Standaard. Maar ja, we worden natuurlijk studenten en daar had ze natuurlijk alles vrienden met die gaan. Die willen ook Jans hier komen, maar die had echt zin om meer dan een keer onder een t-shirt te zitten. Dus moet dat vul je nu in de volksmond, bij de jongens van Tropical aan de dus zitten. Oh, zo is het begonnen. Zo is het begonnen. Dus dan nam de hand voor eigenlijk kreeg je op je laat. En vervolgens zelf een Janse pak en de naam. Ja. En toen is er een Instagram pagina aan toegewijd om eigenlijk een beetje diezelfde jongen wat er ook naar binnen komen. Eigenlijk voor het blok te zetten, om die dom dingen wat ze doen. Of door puin die ze hier doen lossen. Ja, want normaal is een beetje, de Driefse beetje dat jek met alles. Dus Driefse sport met. En wat een voorbeeld dan, wat zijn dan sportprentjes? Roda. Roda. Roda is een grote sportprent, nee, flauwekul.
Ja, we drijven voor de sport met. Met wat net? Ja, met wat net eigenlijk. Met Aulu? Bijvoorbeeld. Kijk, vooral natuurlijk ook behoorlijk het probleem hebben in de buurt. Ja. Ook een hele kijk met drugsproblematiek, wat er hierbij is, leegstand. Ja. Maar dan heeft er dan een soort van komische 3A. Genau, ja. Je kan het eigenlijk vergelijken als het sigaretties, het junkie wat immer je past is van je op school, of een meisje, weet je wat ze nemen. Du had dan twee opties. Of du weet je past, of du iets met ze metlagen. En dan denk je, ja, het is al dat. Strongs, maar we maken er wel het beste van. Ja. En dan kies je een Janse andere omgang. Dan ben je met een totale andere blik toch naar problematiek aan het kijken. Om toch gezamenlijk, welke richting de lui denken, of het politiek links of politiek rechts is, iedereen ervaart hij toch dezelfde kleine dingen. Maar wat zit je voor junker dan? Zit dat de junker die je pest zijn, of zit dat de junker die... We worden eigenlijk immer de buitenbeentjes die je toch allemaal je red hand. En omdat we immer dezelfde strongs blijven uitvoeren. Ja, dat toont voor eigenlijk nog wel kennen voor 13, 14 jaar. Dat tonen we toen het middelbare school al immer lui in de struge duien. Zo lang deed ze dat enige? Nee, niet dit, dat weet ik, dat is pas. Maar zo lang zit ze wel eens een beetje in die rol van... en vanaf 96, vanaf dat ik geboren ben, zit ik in die rol. Ja, precies. Nee, ja, ik denk wel dat vuur 2 wel dezelfde humor had. Daarin. En dat jeet jot. Dat je Jot samen, dat pakt zich Jot samen. Klopt. En dan kun je tot schoon dingen. Want ja, ik wist toch wel wat hij voor werk deed, maar dat is op zich aan serieus werk. Dat is heel serieus. Een bronschieterij. Dat is een ambacht dat die deed. Ja, wat ik doe. Richtige ambachtsman nu worden. Ja, wat ik doe, kan ik eigenlijk best wel zeggen. Ja, zeker wel, maar dat is die bakkelof die ik verkoop. Ik ben adviseur in energie, dus ik kijk gewoon puur met de lui, Jan simpel, waar kan het beter. En niet alleen het contract, maar ook de voorwaarden, de juridische dingen die eraan zitten. Ja, dat zijn ganse serieuze... Het zijn zeker serieuze dingen waar ze mee bezig zijn. Want toen ben je immer met jullie en het geld bezig. En dan kiezen toch echt wel een ganse andere dynamiek aan dus, als dat doen met de onzin van kinderen. Ik denk ook dat het vuur ons beide een uitlaatklep is, zo. Ja, klopt. Ja. En u had nog een paar weken geleden, je houdt er een soort pop-up store en dan... De verkoper die dingen, dat is allemaal ons verkoop, dus dat... dat wordt echt... dat wordt chaos. Hey. Ja, we houden met de tuut, de verhand, dat is al langer geleden. Ja. Je kunt wel nog een keer terug. De mok wordt het tweede keer dat we hem nu houden. 2 keer ook ons verkoopt. Je kunt ook nog terug en we houden nog shirts met Enne, hing erop. 5 keer ongeveer. Ja. En ja... Voor dat weet ze wat, voor doen is een keer een pop-up shop. Zijn voorbij lekker delicatessen. Die Chantal van Eupen je bij. Zei ja, kom maar jongen, dun voor. Ja, zo gezegd, zo gedaan. En stongen en ze. En er was een stormloop. 50 uur de duur. Voor dit stijtje hoor, wie keer Ja, het houdt zo goed zie je. En ik denk dat ik voor zo'n 2 spreek dat ze ook gewoon. Het is, wat ik ook al snel in het voorgesprek aan of een beetje onvastbaar. Dat ze zoiets had van ja. Zoveel lu voor ons, voor de zeker veel maken. Dan weet zo je dat je op social media. Ja, dat is juist jood. Maar wat ze ook kan zien, en dat vond ik voor 2, dat is Chantal bijvoorbeeld of een ondernemer, de ook Jans vullen had. Want voor de kruisbestuiving. Dus dan van Nederland maar de lu amuseren met spas, maar han voor nog een serieuze kant eraan. En dat is? Nou ja, de kruisbestuiving. En dan is dat niet alleen nu met een ondernemer, maar ook in samenwerking met de hub, wat voor wel gaan doen binnenkort. Dat hij met u daarover zet van beleefd kerkraden. Ja, dat vind ik voor inderdaad Janssen dingen om te doen. Ja. Voortvloeiende uit de onzin. Dus enig is het, we kunnen u volgen dagelijks op Instagram. Ja. En dan is er nog een podcast hoor. Ja, en, voor u die dat niet wist, dat is een soort een één keer opgenomen radioprogramma. Ja, klopt. Wat ze dan een keer kan sloesteren over een onderwerp, op dat ziet dat zo wel eens. Juist, om er terug te leren. Via internet. En wat zijn toch, wat is dat, wat wordt het laatste onderwerp? Wat wordt het laatste onderwerp? Ja, wat voor online dan schon of wat van opgenomen? Want dat is net al zaten. Nee, wat online, want trek je nu naar u kijken natuurlijk. Ja. Vooral met Dien Vrusch. Dien Vrusch, joh, dat is samen is Dien is de zanger van A Minor Problems, punkband, dus hele. Leuke jong, ja, dan gaat wie hij ook een leuk gesprek met en dan kijken wat er al in de hanger steekt. En voor alles en nog je dan? Ja. En eigenlijk, ja, iedereen is bij ons welkom. Dat is eigenlijk wat voor bij u nog podcast? Ja. En wat wordt de laatste post op Instagram? De laatste post op Instagram?
Oeh, dat wordt er niet voor Speed van je hoor. Ja, Need for Speed. Need for Speed. Ken ze Need for Speed? Het is een computerspelletje. Ja. Dus je hebt Fast Furious film. Race spelletje. Ja. En dan hou ik een nieuwe cover van je maat en dan had ze immer zo Need for Speed en dan wat had ze, Tokyo Drift en weet ik wel niet allemaal. Het zijn alle nieuwe edities ervan. En ik hou sportauto's. Ja, Need for Speed Kirchhoff je maat. En dan met twee lui in een rollator die in het racen worden. Ja. Zo gaat het voor. Dat zijn de dingen die verdunt. Ja. Of zo met Pinkpop, handvuur ook een paar pleitjes in je maat, wat dan... ja, leuk. Als hij, als persoon uit de buurt, maat ze hier als jou wel eens met dat ze denkt, ach, dat is wat typisch. Het zijn dat dan voor hun verzameld, al die beelden, of die toeristen, hoe ze het Holland Schwitz, waar die hierheen komen en dan nog die typische dingen doen, dat soort. Ja. Leuke, herkenbare dingen. Dus zijn echt wat geweest zijn, moeten ze in je kijken. Dan ja, moeten ze u volgen op onze Instagram-account hebben. Ja, Kirchhoff Tropical. En dus dat zo enig is het, zo iedere keer dat moet houden. Want iedereen had een mobiele telefoon, waar dus computer, dus iedereen kan dat account volgen. Precies. Hadden we ook beroemde volgers al of willen dat niet? Petra Dassen. Ja, zeker. En wat had Danny Pauwels. Ja. De jongens van Zitsen Jot. Ja, zeker zitten van de Jot. Zitten is niet normaal. Oh, en de Limburger en LA. Oh ja, klopt. Ja, dat zijn dan niet bekende lui, maar ja, wel... Leuk, ja. En dan, nu nog een keer lezen dat er ook nog een soort festival had, hoor. Ja, festival. Beach Bash. Feestje is het eigenlijk. Een feestje, dat is dan voor de weg. Ja, komende vrijdag is het. Komende vrijdag en in Kirchhoff, of niet? Nee. We hadden het zo schön met te trekken dat vuur met ons enthousiasme over Kirchhoff een podiumhandje krijgen en Helle. En waar? Je hebt de nieuwe nog. In de nieuwe nog. Een muziektempel, zeg maar. Ja. Maar ja, het kunt er ook een beetje voor dat Kirchhoff Tropical, ja, de naam zegt Kirchhoff, maar verzint er eigenlijk voor gans park staat. Ja, dat vind ze zit in de naam. Ja. Klopt. Ja. Ik vind dat, wanneer ik dan denk, oh, is dat een nieuw strand of zoiets? Ja. Gelukkig dat je er daar oes lekker in de nieuwe naam. Wat je er doet dan? Nou, vooral leuke dansen. Dansen, spas maken met de lui. Ja, eigenlijk wat veel doet op zijn Instagram-pagina, wat ik al oeslaat net in het voorgesprek, veel een verbindende factor. Met humor als sleutelpunt, wat ze maar zeggen, sleutelmoment, wie ze toch wat zijn, een verbindende factor. En dat willen we van het echt gaan oefenen in de nieuwe nog. En we zal zien hoeveel reacties voorhand. En dan komen er ook ganse leuke artiesten, zoals er bij Freins bijvoorbeeld, kunnen erin. De jongens van de weekendclub die komen erin. Maar voorhand ook aan onbekend talent ook een podium willen geven. En die komen ook. Dus ja, dat soort leuke dingen. Iedereen kunt, iedereen is welkom. Komen en moeten ze nog een 3 betalen? Of, ja, 10,50. 10,50. Ja. Symbolisch bedrag wel. Ja. Dat moet kennen hoor. Moet kennen. Dat hamvert er nog wel eens in de buurt. En dat kan me niet meer helpen hoor. Dat kan, nou, die typen wel. Komen nog een keer terug. De type, dan moeten ze... ja, ik leg maar even de censuur erop. Jij weet wat nog kunnen. Hey, ik vind het echt top. Ik vind het echt, zo met zo'n schön woord, zoeken. Ramkicks. Ramkicks, ja zeker. Ik ga direct meteen aansluiting zoeken op Instagram. Dat is zeker doen. Voorzichtig komen. Zodat dat hij wordt en veel plezier. Ja, hartstikke bedankt. Tropical. Dames en heren, we houden echt twee typen aan de deur. Dat maakt zo niet iedere keer. Maar dat is nu wat Beleefd Kirchhoff televisie is. Bedankt, jongen, voor het succes. Ja, heel bedankt, dankjewel. Geen probleem, dank u. Ja, Nico Wolter therapie is niet zo makkelijk om dat uit te leggen, maar wij willen mensen helpen die op het verkeerde spoor terechtgekomen zijn. Dat kan door middel van werkloosheid zijn, door stress zijn. Op meerdere manieren kunnen deze mensen in de problemen gekomen zijn en die krijgen dan een therapie bij de Nico Wolters therapie die wij denken hun weer terug kunnen brengen in het normale leven. Mijn naam is Nico Wolter. Ik ben geboren en getogen in Kerkrade. Ik ben mijn hele leven werkzaam geweest als arts. En ik heb dat concept, wat ze tegenwoordig de Nico Wolter therapie noemen, dat heb ik zorgvuldig ontwikkeld om mensen weer belastbaar te maken, dat ze kunnen functioneren als mens en als werknemer. Je wordt behandeld door artsen, fysiotherapeuten, arbeidsdeskundigen, mental coaches, mental resetters. En je ziet dat de mensen door ons concept iedere dag sterker worden. Ik denk voor ieder persoon die in
bepaalde problemen zou kunnen geraken, kan deze therapie van toepassing zijn. Wij proberen de mensen op een manier te helpen, maar ja, eigenlijk moeten ze het toch zelf doen. Maar wij geven wel een, denk ik, goede ondersteuning om weer op het goede pad te komen. Ik denk dat het VIE-gebouw bij uitstek fantastisch is voor ons. Alle faciliteiten bij handen. Ja, nergens was zo'n mogelijkheid dan het VIE-gebouw ons gegeven heeft. Het siert de gemeente Kerkrade ook dat ze dit innovatieve concept van mij de kans hebben gegeven om hier tot bloei te komen. Dat de gemeente Kerkrade ook een positieve PR krijgt in heel Nederland. We hebben ook eigenlijk een voorbeeldfunctie. Want we maken mensen weer duurzaam, arbeidsgeschikt en belastbaar voor het leven. Het allersimpelste is gewoon, loop binnen, maak kennis met ons en we praten kort met je en we geven je ook een rondleiding. Speel, zoek dich, ving dich. Spiel de Zeit, Schnellheit lit. Schwerf, lied je wiet, drief op oom van oneindigheid. Van kleuren, regenboog wit, mal dich generationen. Jong bis oud, jank diene schritt in de Zeit. Sporen cirkelen, ietze pietse kling, Gruß te zien, du en ik. We zijn op bezoek natuurlijk in het Discovery Museum in Kerkrade. En weet, op het laatste van zo'n uitzending kregen we allemaal een rondleiding door de plaats waar we zijn. En natuurlijk zijn van een jaar zijn benieuwd naar het museum. En van nemen we nu even met en dat doen we met Carola van het Hof. Zeg ik het goed? Dat zeg je helemaal Want goed. We gaan geen dialect praten, hè? We gaan het gewoon... Nee, ja, ik versta het wel, maar ik praat het niet terug. Oké, nou ja. Nee. Jij gaat ons een beetje door het museum leiden, hè? Ja, Zodat de mensen thuis allemaal denken, nou, we gaan naar Kerkrade. Ja, of ja, fair. naar het Discovery Museum. Ja. Wat zien we hier? Hartelijk welkom. We staan hier in de tentoonstelling Geschiedenis van de Toekomst. Die hebben we pas geopend in het kader van ons 25-jarig jubileum. En deze tentoonstelling bestaat eigenlijk uit twee kanten. En aan de linkerkant hier zie je allerlei verschillende objecten die afkomstig zijn uit onze eigen collectie, die we in de afgelopen 25 jaar hebben opgebouwd. En dat zijn allerlei objecten die voor de mensen van het leven destijds eigenlijk heel erg belangrijk waren. Zo zie je daar bijvoorbeeld een stofzuiger, wat natuurlijk toen echt een revolutie in het huishouden was. Ja, met nog een kabel eraan zie ik. Ja, ook nog, ja. En die stofzuiger is ook wel een bijzonder verhaal. Want die kon niet alleen maar stofzuigen, maar je kon er ook mee mixen, mee je haar drogen, de vloer opwrijven. Dus dat was een multifunctioneel exemplaar. Maar ook bijvoorbeeld een wekpot, wat heel erg belangrijk was destijds voor mensen om hun voedsel te bewaren. Ja. En maar dan aan de rechterkant bieden we de mensen eigenlijk een soort van blikje in de toekomst. We hebben een futuroloog gevraagd om een toekomstbeeld te schetsen van het leven over 25 jaar. Dus hoe ziet het er dan uit op het gebied van wonen, maar ook gezondheid, voedsel. Ja. Wat kunnen we misschien gaan verwachten? En op basis daarvan hebben 5 ontwerpers producten bedacht die we dan misschien gaan gebruiken. Dus gaan we dan misschien kweekvlees eten? Hebben we dan wellicht een huis wat helemaal op ons is afgestemd en wat rekening met ons houdt, met onze wensen, dat het licht pas aangaat, maar ook dat het zegt van nou, zou je nou de koelkast nog wel open doen? Dus gaan we dat soort dingen beleven en willen we dat ook later wel? Precies. Dat zijn eigenlijk dingen die hier aan bod komen. Mensen kunnen daar meer over te weten komen en zichzelf ook die vraag beantwoorden van nou, willen we zo gaan leven eigenlijk in de toekomst? Ja. Oké, wat kunnen we nog meer zien? Iets spannends misschien? Ja, ik ga je straks nog meenemen naar de tentoonstelling Zeker Weten. Ja. Maar daarvoor wil ik je even meenemen naar mijn collega Manon. Die een heel leuk proefje uit de bijbehorende Science Show voor je klaar heeft staan. We gaan kijken. Ja. Bezoek tijdens ons jubileum, zeker onze show, weet je dat wel zeker. Die is helemaal gerelateerd aan onze wisselexpositie, weet je dat zeker. Waarin we allerlei vragen willen beantwoorden van onze bezoekers.
En een van de spannendste vragen die daartussen zit, is de vraag: kun je vuur vasthouden met je handen? En dat vind ik natuurlijk een super spannend experiment om jullie misschien alvast te laten zien. Nou, wat heb je daarvoor nodig? Een grote bak met sop, een flesje met gas, een lange slang en natuurlijk voor de veiligheid heb ik een grote emmer water om mezelf een beetje te beschermen. Nou, wat moeten we doen? Het gasflesje ga ik even opendraaien. Je ziet dat in mijn kom met sop het al lekker begint te bobbelen en te bruisen. Al die belletjes zijn nu dadelijk gevuld met gas en dat is natuurlijk super brandbaar. Dan heb ik natuurlijk alleen nog een vlammetje nodig. Ga ik er ook even bij pakken. Zo. Nou, het ziet er al spannend uit in mijn kom. Dus ik ga het knopje maar even dichtmaken. Ik ga mezelf even beschermen, want dit experiment wil ik natuurlijk aan jullie straks ook nog live laten zien. Dus dat gaan we even doen. Zo. En nu komt het allerspannendste van dit experiment. Ik neem mijn handen vol met sop. Ik loop naar de kaars. Zo, daar gaan we dan in 3, 2, 1. Oeh. En kun je er nou niet genoeg van krijgen? Kom dan beslist terug naar de show voor meer spannende experimenten. Tot ziens! Zeker weten, Carola, zijn we nu. Daar zijn we nu, ja. Ja, en ik weet het zeker dat we daar zijn. Ja. Ja. Dat is ook het enige waarschijnlijk, of niet? Of weten we nog meer zeker? Nee, ja, nee, we weten eigenlijk niet zo heel veel zeker. En dat is eigenlijk ook wat we in deze tentoonstelling laten zien. We beantwoorden hier bijna 100 verschillende vragen die we verzameld hebben van onze bezoekers. En we geven daarbij het antwoord, maar we laten daarbij ook zien hoe wetenschappers eigenlijk onderzoek doen naar die vragen. Dus zo komen mensen niet alleen het antwoord op de vraag te weten, maar ze ontdekken ook een beetje hoe wetenschappelijk onderzoek werkt. Ja, dus die vragen zijn van bezoekers? Die zijn van bezoekers. Die hebben ze hier achtergelaten? Ja, dat hebben wij inderdaad gevraagd. Van op welke vraag heb jij nou altijd al het antwoord willen weten? En dat loopt heel erg uiteen van kunnen koeien en varkens samen kinderen krijgen? Dus waar hangt de iCloud en hoe zit het met deepfake? En op al dat soort antwoorden op dat soort vragen hebben wij antwoorden bedacht. Ja. En vaak ook worden die met een heel interactieve manier beantwoord. Ja, en kun je zo'n vraagje ergens laten zien nog? Of, Ja, kom maar mee. Ja. Oké. Niets is meer wat het lijkt. Hè? Als je beelden ziet op televisie, we weten allemaal deepfake, kun je in de huid van iemand anders kruipen. Ja, technisch gezien wel, hè? Dat zien we hier. Ja, klopt. Ja. Dat is inderdaad de vraag die hier gesteld wordt. En we hebben dat laten zien aan de hand van een deepfake-opstelling. Waarin je dus zelf kunt proberen hoe dat in zijn werk gaat. Ja, ik ben heel verrast. Dus ik denk als de 25e, of de presentator van de 25e uitzending zoeken, dan staat hij hier. Ja, dat voor de 24e uitzending van Beleef Kerkrade Televisie. Ik weet niet precies wat er van mij ziet, maar het Carola en ik zijn volledig gecamoufleerd doen. Precies wie deren dat ook in de natuur. Maar wat u op het beeldscherm ziet, dat is natuurlijk gewoon de werkelijkheid. De 24e uitzending, schön dat we om door worden. We bedanken ons natuurlijk bij het Discovery Museum voor de gastvrijheid. Bij alle gasten die hier heen waren, voor hoffen dat er ook alle nu heen slots kijken. Voor het museum. En voorzien is het nog juist niet, want het is een vakantie, dus houd ik het, smeer ik het en komt waarom veilig naar heen, van waar dat er ook zit. En voorzien is dat waarom tot 3e september, ja. En dan is de zilveren jubileumuitzending, de 25e keer Beleef Kerkrade Televisie. En wie van dat je doet, dat is nog een beetje een verrassing, maar we hopen natuurlijk dat er dan alle nu erbij zit. Schöne vakantie, schöne zomer en komt jot wat mee.